Voor eigen publiek wil de ploeg van Tom Simpson revanche. Revanche op Den Bosch en op een teleurstellend seizoen. De echte kern is, we hebben een goede groep jonge basketballers. Die kan wel basketballen, alleen soms in het team moeten klikken. En voor deze jaar dat klikt net niet. En dat wordt gewoon een groot probleem. In het eerste kwart gaat het lang liek op. Den Bosch pakt een lietse voorsprong van 4 punten. En in het tweede kwart rent Den Bosch uit naar het 10 punten verschil. Maar dan stiert Ares op. Tjoe de Paula met de 3 punter. En de ploeg van Tom Simpson die krijgt de geest. Die beginnen aan een indrukwekkende inhaalrace. Met ook hele aardige acties liek als deze van Steven Lampkens. En het verschil wordt lietser en lietser. Vlak voor het skoft is dit de 3 punter van Nathan Healy. En die wordt topscorer van de wedstrijd met 26 punten. En brengt het verschil waarom naar 1 puntje. Nog wel in het voordeel van Den Bosch. Maar in het tweede kwart dan liet Den Bosch zien dat ze wel degelijk de betere ploeg binnen. Ze slagen een god van 16 punten en een nieuwe afstraffing dreigt. Maar Ares vindt toch weer veerkracht. Wolle wat zien laten thuis. Joe de Paula met deze treffer zorgt ervoor dat het god weer omgebracht wordt naar 12. Het verschil wordt zelfs nog 5 puntjes in het vierde kwart. Maar verder komt het net. Den Bosch wordt hele finalist. Ares is dit seizoen klaar en Joe de Paula hoopt op een nieuw contract bij Ares. Jij wil niet je carrière zo afsluiten zoals dit jaar. En, ja, voor mij is altijd motivatie, zeg maar. Ik zoek altijd motivatie van, net zoals vorig jaar. Toen waren we tweede, ik wou eerste worden, kampioen worden. Ja, het is niet gelukt en ja, dan zoek je een andere motivatie. En ik ga gewoon door totdat hij niet meer kan lopen eigenlijk.